Hallo, wat lieve vrienden. Hoe is het daar? Hey, is goed hoor. Ja, waarom niet toch? Eens even kijken, wat zit er onder het doosje? Wat heeft ons Achmetje afgestuurd? Potjes pindakaas van de appie. En niet zomaar potjes pindakaas van de appie, maar feestelijke potjes pindakaas van de appie. Zo hebben we hier confetti pindakaas met Smarties erin. Hebben we hier toffee pindakaas, dus pindakaas met stukjes toffee. En om het even leuk en gezellig te maken, hebben we hier smeuïge pindakaas. Kaharunch. En er staat ook nog een eigen receptuur bij. Nou, dat is toch ook aardig dat ze een eigen receptuur erin hebben gegooid. Pindakaas, wie is er niet groot mee geworden? Nou ja, ik ook. Ik vrat me vroeger helemaal het schompers aan pindakaas. Er was alleen één dingetje. Ik had niet de pindakaas van Albert Heijn. Ik had alleen maar café pindakaas. Want ik was inderdaad zo'n snop die zei, ik vind het allemaal niet lekker. Ik vind alleen café lekker. En dan kocht mijn moeder zo'n enorme pot met Appie de Gappie pindakaas. En die had ik niet. Weigerde ik te eten. Die is te droog, schreeuwde ik dan. Die is te droog. Enfin, ik eet helemaal geen pindakaas meer. Omdat ik heb daar gewoon helemaal geen trek meer in. En sinds ik denk ik volwassen ben, eet ik geen pindakaas meer. Waarom zou ik nou een broodje pindakaas eten? Geen enkel idee waarom ik dat zou doen. Edoch is pindakaas nog steeds wel de favoriete van mijn zoons bijvoorbeeld. Die vrezen ook het schompers aan pindakaas. Ook al vee. Maar goed, we gaan toch eens kijken of we deze ook aan ze kunnen slijten. Want van weggooien hou ik niet. We gaan ze maar eens proberen. Ik begin wel met de crunch pindakaas. Nou, ziet eruit als pindakaas, ruikt als pindakaas. En het zal anders moeten proeven, neem ik aan. Eens even kijken. Ja. Oh. Er zitten niet alleen maar nootjes in. Maar. Ook iets wat crunst. En ik zal niet weten wat het is. Kijk, ze hebben hier honing. Zo'n honingraad. Op pinda's. Dus ik denk dat hetgene wat crunst. Dat zou ik weer de pinda's zijn. En. Ik moet eerlijk zeggen, dat ik vroeger zei dat de Albert Heijn pindakaas droog is, dat is helemaal niet. Ik vind het helemaal geen droge pindakaas. En ik moet eerlijk zeggen dat ik die stukjes met honing eromheen ook lekker vind. Zo hartstikke lekker, man. Smeuïge pindakaas crunch heeft dan voldoende te pakken. Toffee pindakaas ziet eruit als pindakaas, maar ruikt dus naar toffee. Even proeven. Oh. Oh. Deze is wel heel erg zoet. En de toffee is niet zoals je toffee gewend bent. Dat je in je mond doet en dat je kaken aan elkaar zitten. Maar. Eigenlijk zit hier gewoon harde stukjes suiker in. Overigens is de toffee pindakaas wel hartstikke droog. Waar deze nog smeuig is, maar hier staat ook smeuig op. Dus waarom ze hier dan niet smeuig op hebben gedaan, mag Jezus weten. Want waarom zou je droge pindakaas maken? Ik zie geen idee. Ik begrijp niet waarom. En de toffee pindakaas zou ik dan ook met toffee maken en niet met keiharde stukjes suiker. Nou, het zijn allemaal opties. Eens even kijken, wat hebben we hier? De confetti pindakaas. Ziet eruit als pindakaas. Ruikt als pindakaas. Is confetti pindakaas. Oh. Dat zit er inderdaad. Gestampte Smarties in. Deze begrijp ik wel hoor. De confetti pindakaas is ook veel minder droog dan die. Komt alweer in de buurt van die. En daar zitten dus brokjes Smarties in. Kijk, hier zie je een brokje.
prima te doen. De confetti pindakaas is ook lekker. Met chocolade staat er dan nog bij. Dat is wel lekker. Prachtige producten. Kan je gewoon lekker bij het ontbijt neerzetten. Zeker als je kinderen hebt. De pindakaas crunch. De toffee. En de confetti pindakaas. Wisten jullie trouwens dat pindakaas dusdanig vullend is. En gezond. En dat je er hartstikke dik van wordt. Dat in landen waar een hongersnood is. En dan heb je allemaal van die dunne klapperende kindjes. Die elk moment kunnen wegvallen. Dan sturen ze dus pindakaas heen. Want je geeft die gasten een paar lepeltjes pindakaas. En het gaat wel weer gelijk een beetje beter. Moet je dat even weten. Dus pindakaas is hartstikke leuk. En hartstikke gezond. En ook nog fijn als mensen de klapperende hongersnood tegemoet zien. Stuur ze een potje op. Is niks meer aan de hand. En waarom geen confetti pindakaas? Hebben ze ook nog een beetje een lach op hun gezicht. Tijd voor de cijfertjes. Ja. Ik ben positief verrast. Want ik dacht dat het vreselijk was en vreselijk droog. Viel allemaal mee. Er was maar één ding vreselijk droog. En dat was dus de toffee pindakaas. De toffee pindakaas is zo droog als Sinterklaas reed. En de toffee is geen toffee, maar harde stukje suiker. Dat vinden wij dus een mislukking. Die krijgt van oom Jan een 4. Ja, keihard ben ik. De confetti pindakaas is al een stuk lekkerder, een stuk smeuiger. En die stukjes, hoe heet die dingen, smarties, die zijn gewoon leuker in. Hartstikke lekker voor op je boterhammetje. Ik zal deze gewoon eventjes een 7 geven. En de winnaar, en dat is een 8, is de smeuige pindakaas crunch. Wat precies de crunch is, mag God weten. Ik denk dat er suikerpindakaas in zitten. Maar dat maakt geen moer uit. Hij is lekker smeuig. Hij is lekker soepel. Hij kan lekker op het broodje. En happy, happy, happy doe je. En dan heb je ook nog een lekkere crunch effect erin. Deze is gewoon een 8 waard. Deze is gewoon lekker. Haal die voor jezelf. Of voor je kinderen. Of voor je hond. Nou, bedankt voor het kijken. En tot over een paar dagen. Ik heb ook gelijk geen honger meer. 3 lepeltjes pindakaas. Helemaal klaar. Gevuld. Ik hoef niks meer. Nou ja, misschien zo'n biertje in het zonnetje.